Ja, mijn derde liedje staat online. Echt niet. Super enthousiast zijn. We zijn net voor een polootje vast. Hé, hey, wie is er weer teller? Roosje. Sera. Papa zei, ik ga even een paar telefoontjes op. Ik creatiepark, Sam. Papa gaat als de sheriff. Nee, we zijn er. Dan heeft ik ook. Volgens mij geloven ze, ik zie de sleutel, hè. Sleuteltje erin? Hier hebben we. Oh, wat daar slaap. Daar komt papa aan. Zie, die is mooi. Ja, mijn derde liedje staat online. Dus wil je nou ook kijken, Luan Benninga, en dan zie je vanzelf waar het over gaat. Ja, ik kan echt niet wachten om te kijken. Gaan jullie hem ook kijken? Ja, wij moeten hem nog gaan opnemen. Ja. Dat is het leuke. En hun kunnen het nu al zien. Ja. Dat is grappig, hè? Ja. Nou, heel veel plezier vandaag op school. De kinderen gaan eerst lekker naar school toe. En dan gaan we ergens naartoe. Maar waar? Dat vertellen jullie straks. Luc, zie je een kus. Zeg maar, dag huisje, want jij ziet het huisje pas weer over twee nachtjes, hè? Dag huisje. Dag, liefkunnen zijn huisje. Op naar school. Nou, ik ga naar school. Ik heb maar 3 uurtjes. Gaat echt snel voorbij. En school ook zo erg bevreden, maar dat is de auto. Maar ik kan gewoon echt niet wachten tot we daar naartoe gaan. En blijf daar ook de hele weekend blijf daar ook slapen. En gaan we ook de opnames doen. Beetje hetzelfde als duimpje omhoog, maar dan is het wel ergens anders. Oeh, het gaat over de cowboy, maar ik mag het nog een beetje niet vertellen. Dus. Maar dat zie je allemaal zo meteen en tot zo. En ik kan echt niet wachten. Echt niet. Ik was nog even teruggereden, want ik wou nog even zo'n pup uitlaten. Maar toen zei mama, mijn lenzen zijn op. En Luxie zegt, ik wil wel mee mama's lenzen halen. Dus ga je even met papa mee naar de stad? Ja, hij is helemaal geregeld vannacht, zie je dat? Ja, die past nu niet in de auto. Nou, kom, gaan wij mama's lenzen. Zwaaien de mama's lenzen. Dag mama. En vanaf vandaag staat ook Luan zijn nieuwe liedje online op zijn YouTube kanaal. Dus ik ga even naar Luan Bellinga, zijn eigen YouTube kanaal. De link zetten we even onder deze video. En check zijn nieuwste videoclip. Wij gaan die nog opnemen, dus dat gaan jullie allemaal nog zien. Morgen komt de backstage videoclip online, wat ook super interessant gaat zijn. Want jullie hebben gezien dat er hier en daar wat special effects in de videoclip zitten. Wij hebben nog geen idee hoe we dat gaan opnemen, maar dat gaan we morgen doen. Volgens mij gaat er iets gebeuren met een stunt of zo. Ik kan niet meer zeggen, maar goed, dat gaan jullie morgen allemaal zien hoe dat allemaal is gelopen. Maar nu heb ik heel even mijn handen vrij, waardoor ik even lekker kan aanpoten om alles in te pakken voor dit weekend. Want we gaan een super bijzonder, leuk, gaaf, spectaculair weekend in. Helemaal in het cowboy western stijl. En daarvoor moet ik wel echt heel even de spullen gaan inpakken. Ik heb natuurlijk de afgelopen weken heb ik alle kostuums een beetje verzameld. En alle attributen een beetje verzameld. Om de videoclip en zo op te gaan nemen. En zoals jullie hebben gezien, is er nog een verrassing online gekomen voor jullie. Eigenlijk iets waar Daniel en ik dus echt al heel lang mee bezig zijn. En we heel graag wilden lanceren. Maar het kwam even niet van de grond. Maar nu hadden we zoiets. Ja, we gaan nu gewoon iets ontzettend gaafs doen. Waarmee we dit kunnen combineren. En dat hebben jullie als goed is al gezien. Ik moet mijn haar nog even droog zo feunen. Maar goed. Dat hebben jullie als goed is al gezien. Als je niet weet waar ik het over heb. Kijk alsjeblieft heel even op Luan Bellinga zijn eigen YouTube kanaal. Of we hebben hier de link even onder gezet. Want we hebben namelijk een hele gave update van onze Bellinga fan app. Speciaal voor jullie fans hebben we iets ontwikkeld. Waarvan wij heel erg super enthousiast zijn. Omdat wij weten dat wij zo'n grote, hechte community hebben. Dus online familie hebben. Kun je me eigenlijk beter zeggen. Want zo voelen jullie echt. Inmiddels weten we dat er gewoon heel veel lieve volgers en kijkers, gezinnen, families met ons meekijken. Iedere dag. Iedere dag weer opnieuw ons avontuur beleven. Vaak met de ochtendroutine. Dat jullie allemaal met z'n allen de video's kijken. Of net voor het slapen gaan. Nog even een Bellinga vlogje kijken. 'S Ochtends met wakker worden in bed naast mama en papa met de iPhone even een Bellinga vlogje kijken. Wij horen echt van allerlei verhalen waarin onze vlogs in het dagritme zitten van heel veel gezinnen, heel veel mensen. En dat vinden wij zo ontzettend bijzonder. Wij staan daar denk ik niet altijd bij stil. Dat wij zo'n grote, hechte online familie hebben nog achter
deze vlogcamera, zeg maar, waar ik nu tegen praat. Want ik praat in principe niet alleen tegen de camera. Ik praat echt tegen jullie allemaal. En wij wilden gewoon iets, een omgeving creëren waarin wij nog veel meer voor onze fans terug kunnen doen. Voor onze community terug kunnen doen. Voor onze online familie iets terug kunnen doen. Een manier waarop het eigenlijk nog nooit eerder is gedaan. Het nog nooit, ja, nog niet iemand anders dat op deze manier heeft gedaan. Voor ons ook ontzettend spannend. Maar wij geloven zo in deze missie. En we weten niet precies hoe het allemaal nog verder gaat uitpakken. Maar wat er nu al staat is zo ontzettend gaaf. We hebben een hele mooie community opgericht. Via onze Bellinga TV platform. En dit platform heeft ontzettend veel leuke uitbreidingsmogelijkheden. En we hopen ook echt dat jullie als fans zijn, als community zijn, dat dit een hele leuke, gezellige familieomgeving vinden. Waar jullie ook kunnen gaan vinden. Ja, ik ga toch even zitten. Ik wil er toch heel even wat meer over vertellen. Want wat hebben we nu gedaan? Om zo heel even uit mijn blote hoofd te vertellen wat we hebben gedaan. We hebben een community platform opgericht. Waar jullie niet alleen maar onze vlogs één dag eerder kunnen gaan bekijken dan op YouTube. Maar waar jullie ook onze video's reclamevrij kunnen gaan kijken. Zonder de reclameblokjes over onze video's heen. Waarin je heel makkelijk door onze bibliotheek heen kan scrollen van allerlei soorten vlogs. Maar er zijn nog veel meer gave opties. Namelijk ook een nieuwe serie. Ja, wij hebben een... We moeten het nog opnemen, maar voor jullie hebben wij al een serie opgenomen. Wij gaan dit weekend niet alleen het cowboyliedje opnemen. Nee, wij gaan dit weekend ook onze allereerste cowboy serie opnemen. En deze serie is dus te bekijken op ons eigen platform, op Bellinga TV. Je kunt onze app überhaupt downloaden, gewoon via de App Store. We zullen even wat links hieronder neerzetten waarin je wat meer info weet. Want op dit moment dat ik het nu opneem, weet ik ook nog niet heel veel meer. Waarschijnlijk weet ik al wel meer als deze video online komt. Dus ik zal even in de beschrijving wat meer info zetten. Maar we hebben dus een eigen, met onze familie, met ons gezin, met ons vijfjes, hebben we dus een cowboy serie opgenomen naast de videoclip van Luan. Super leuk. De kinderen zijn hier hilarisch over. Het idee was al een beetje ontstaan bij de opnames van Expeditie Vos. Omdat Lucilla het zo leuk vond om daar te acteren. En heel interessant ook met de camera's. Met het, ja, met haar medespeler, zeg maar, Levi en Fien. Waar ze zo leuk contact hadden. En ze het zo leuk met elkaar hebben gehad op de set. Waardoor eigenlijk Luan ook al vrij snel begon te vragen. Oh mam. Zullen we ook een eigen film maken? En dan moet ik heel eerlijk zeggen dat Daan en ik eerst een beetje terughoudend waren van... Nou weet je, een film is misschien nog een beetje te hoog gegrepen voor ons. Om even een beetje rustig aan te zeggen bij Leon. Om niet meteen zijn enthousiasme weg te halen. Want we willen niet dat we hem minder enthousiast maken dan dat hij in eerste instantie was. Dus Daan en ik gingen denken van oké, hoe kunnen we dit misschien op een toch leuke manier... toch iets bedenken waardoor we hem misschien wel iets van een... serie kunnen opnemen in plaats van een hele film meteen. Eerst rustig aan het begin een serie. En ja, het cowboyliedje van Luan stond al op de planning. En zo kregen we dus eigenlijk spontaan het idee van misschien is het wel leuk om bij dit liedje een serie te maken. Want we hebben een ontzettend toffe locatie gevonden om dus de videoclip op te nemen. Het is echt een betoverende leuke. Het is een soort Western Cowboy Village. Jullie gaan het ook allemaal zien in de vlog morgen en overmorgen. Die is helemaal nagemaakt. En zo mooi ziet het eruit dat je eigenlijk daar ook een hele serie zou kunnen opnemen. En zo begon eigenlijk dat idee een beetje te rollen. En het contact wat we op hadden gedaan met de crew van Expeditie Vos. Die waren super enthousiast ook. En zijn leuke verhalen gaan schrijven op het cowboy gebeuren en het western gebeuren. Met ons als de familie Bellinga. En dat is dus ook wat wij gaan lanceren op ons eigen platform. Dus het is niet alleen een community. Een hele veilige community omgeving. Wat we nu op onze Bellinga TV app hebben gelanceerd. Je krijgt daar nog zeker veel meer extra's bij. Dat kan je dus even zien in de link hieronder. En dus ook de serie. De cowboy serie zit daar ook bij. Heel nieuwe ervaring. Een hele nieuwe ervaring. Naast natuurlijk het liedje. Wat super leuk is. Dit wordt ons vijfde liedje. We hebben natuurlijk Volg je hart, Droomboom, Duimpje omhoog. De Sinterklaasliedje en dan nu het cowboyliedje. Super leuk was dat. Maar nu ook nog een stukje acteren erbij. Geen idee hoe dit ons gaat worden. Ik heb geen idee. Ja, Lucilla kan natuurlijk al een beetje acteren van haar Expeditie Vos. Luan, ben ik benieuwd hoe het gaat. Ja, en Daniel en ik gaan ook meedoen in hilarische rollen. Het is echt een comedy. Dus, en Luan is volgens mij een beetje de superheld hier in deze serie samen met Lucilla. Dus het wordt echt een heel erg leuk avontuur wat wij dit weekend weer allemaal gaan meemaken. En we gaan natuurlijk ook backstage, achter de schermen, allemaal voor jullie vloggen.
Dus jullie kunnen het ook gewoon allemaal vanuit ons oogpunt allemaal meemaken wat voor een avontuur we nu weer gaan beleven. En hoe wij het vinden en hoe de ervaring is en alles eromheen. Superleuk. Dus dat, jongens, dat was het. Ik ga nu heel snel even alles inpakken. Want zoals jullie de afgelopen tijd hebben gezien, hebben jullie hier deze kleren allemaal zien hangen. Kijk, dit zijn alle outfits die allemaal meegaan. En dan wilde ik ook nog het... Ja, dit wil ik eigenlijk ook heel graag meenemen. En dat is dit leuke hobbelpaardje. Die ga ik ook even inpakken. We verblijven in een super leuk, chill bungalow huisje. Bij, volgens mij heet het Het Zand. Moet ik straks even goed kijken. En daar gaan we vandaag al naartoe. Zodat we daar kunnen acclimatiseren, kunnen relaxen, de boel kunnen uitpakken. Kinderen zijn vandaag maar, hebben vandaag maar een halve dag. Dus we zijn, vanmiddag zijn we al vrij. Dan rijden we lekker daarheen. Gaan we boodschapjes daar doen. Of zodat we ook wat eten en drinken kunnen inkopen voor de dag daarna. Voor de videoclipopname. Dan komen morgen ook de dansmeiden, de dansjuf. Er komen wat mama's komen mee helpen. Daar willen we ook wat eten en wat cateringdingen voor inslaan. Dus dat gaan we vandaag allemaal doen, de voorbereidingen. En dan zijn we morgen al gewoon op de locatie. En dan kunnen we morgen gewoon wat relaxter aandoen. En 's ochtends naar de set daarheen rijden. Want het is voor ons vanaf Zwolle naar de filmlocatie set. Is toch wel even een tijdje rijden. Dus als we daar morgenochtend al zijn, dat scheelt gewoon heel veel reistijd. Dus vandaar dat wij daar vandaag al heen gaan. En ik vandaag dus de koffers ga inpakken om dit weekend daar te gaan verblijven. Zit de gordel vast? Gaan we rijden? Mooie grote stoel heb jij. De grote autostoel waar Lucilla normaal in zat. Past nu Lux al in. Zo snel gaat het. Op naar de optische. In de parkeergarage. Jij lekker in de kinderwagen. Gaan we even drie dingetjes doen. Papa moet de lens halen. Mama? Ja, papa heeft even de nieuwe schoenen nodig. En mijn sportschoenen. Die zijn op. We zijn te vroeg. De schoenenwinkel die mevrouw ook kijkt, die is zo dicht. Nou, dat is maar naar Kopisch, hè. Hier staat de wijs, maar het zijn marktkraampjes. Het is op 5 minuten van de markt. Niet te hoeven doen. De spijtsevens is wel open. Nou, eerst mama's lens aan. Wat? Kijk op onze beurt. Wil je een beetje chocolade? Rustje weer. Warme chocolade. Hier, kijk. Dat zijn de lenzen voor mama. Mama gelukkig alles weer schept. Gelukkig de warme chocolade wel ik maar meegekregen. Maar alle winkels zijn gewoon nog dicht. Deze schoenen zijn al bijna open. Ja, hier maar even kijken. Papa die nieuwe zwarte schoenen. En die nieuwe zwarte schoenen. Toch? Om lekker op de banden, hè, met jou. De vier het mooist. Die witte Nike. Deze zwarte Adidas. Wat vind jij het mooist? Welke? Die of die? Ja, ik vind allebei. Ik vind deze witte wel mooi eigenlijk. Al wordt zo snel vies. Zwart, hè? Ja, papa zwart, hè? Neem maar die zwarte mee. Even een polootje passen. Is het een blauw? Vind je ze mooi? Ja, neem maar de blauwe mee en de zwarte. Ja, op naar mama. Hé, hey, wie is er weer thuis? Wat is dat, Luxie? Luxie is weer thuis met papa. En wij zijn samen even de vakantiekooi. Ja, je was in de toetoet, hè? Ja, in de auto. We zijn even de vakantiekooi van Sammy aan het inrichten. Want Sammy gaat ook mee op het weekend. En volgens mij krijgt hij ook een rolletje ergens. Ja, dat is Sammy. Ja, zit hij daar. Hi, Sammy. Ga je mee op vakantie? Ja, hij zit daar. Toen zit het... Zachtjes erop. Zo, dit is een huisje. Hier heb ik alle tassen al ingepakt met alle kostuums en alle verkleedspullen. En papa die gaat het even naar beneden sjouwen. Allemaal in de auto zetten. De show is het. Ik hoop dat het allemaal gaat passen in onze kleine auto. Ja, 2 nachtjes, hè? Voor 2 nachtjes, ja. Nou, ja. En dit zijn alleen nog maar de kleren voor het verkleedpartijtje, zeg maar. Die manden zijn de kleren, toch? Ja, ik heb de kleren nou aan de manden gedaan. Ja, toppie. Sammy heeft zijn wangetjes volgestopt met allemaal eten. Het pakje van Sammy is ook weer gehaald. Ja, dat is het etenspakje van Sammy. Ja, dan gaat hij eten. Kijk, ik klim toen maar door. Kijk, daar is hij weer. Nee. Ja, laat hem maar zitten. Ik ga het er niet uit, liefje. Mama is erbij. Kijk, en dat is het etenspakje. Dan gaat hij er even hamsteren. Stopt hij allemaal eten in zijn wangzakjes. Wow, Sammy, wat gaan we doen? Zo, Sammy, klein acrobaatje. Sammy, zeg je dat? De hele wangzakken vol met eten. Ja, dan ging hij erop klimmen, hè? Tadaa, Sammy's kooi is helemaal ingericht. Kijk, en hij zit al lekker te eten daar. Volgens mij heeft hij een zonnebloempitje, zie je dat?
die lekker te knabbelen. Nou, Luxie, papa heeft alles in de auto gezet. Sammy, de hamster, heb jij het kooitje gedaan? Ja. En we gaan even de softcore door het huis. En dan zullen ze nog halen, mama. Ja. Nou, zijn we naar huisje. Zo, wij zitten in de auto. Sammy mee, Luxie mee, Woezel en Pip op de achterbaan. Papa aan het stuur. En wij gaan nu eerst de kids ophalen van school. Dus dag huisje. Dag lieve huisje. Dag huisje. Ja, ga je zwaaien? Oh, even je gordeltje omdoen. Wie zijn er weer? Jan en Lucilla. Oh, en wie staat daar naast jullie raampje? Is dat Sheriff Dan? Sheriff Dan hebben we daar. Hey, hallo. Wat doet papa nou? Gekke papa, hè? Zie je dat, Luxie? Luxie kan het net niet zien, schatje. Papa zei, ik ga even het paard denken. De kinderen hebben een lekker boterhammetje. En Woezel en Pip zitten natuurlijk ook weer gezellig bij. Woezeltje. En Pipje ligt hier lekker. En Sammy's kooi staat hier. En Luxie zit hier lekker in het stoeltje. En we hadden gisteren in de fanmail heel lief een nieuw dvd'tje gekregen van... Elias! En we hebben zo'n heel oud dvd-spelletje bij ons in de auto. Daar, die. Vinden de kinderen helemaal geweldig. Die kan ik uitklappen. Kijk, zo grappig. Kan ik zo uitklappen en dan hebben ze hier een televisietje. Nou, dan gaan we deze er eventjes in doen. Goed? En wij zitten weer onderweg. De kinderen hebben de koptelefoontjes op. Zelfs Luxie heeft koptelefoontjes op. En ze gaan lekker Elias kijken. Nou, vader, hoeveel kilometer hebben we op de teller? 172 kilometer. Hey, Dan. Een uur en 44 minuten rijden. Nou, Dan, let's go to the country. Sheriff Dan heeft zijn hoed hier bij jou neergezet. Ja, dan blijft hij mooi in de paal. Hier is je hoed. Ja, ik had hem zo. Kijk, ja. Dit is, is Dan. Sheriff Dan. Mag sheriff spelen. En we zijn daar. Daar moeten we zijn. Yeah. Alleen, we zien alleen nog maar een weggetje rechtdoor. Nee, wat is dat, Luxie? We zijn aangekomen bij het recreatiepark Het Zand. Waar we in een Bos Lodge XL verblijven. Alleen op dit moment zien we alleen nog maar... Bos. Ja, papa, ik zie het. Nee. Dat is het huisje. Nee, dat was een oude gevangenis. Nee, dat was een kapelletje. Volgens mij is het zo'n huisje. Nee. Ja, we zijn een hoekje. Ja, in het bos. Mooi boshuisje. Mooi, hè? Kijk hoor. Nou, en hier is weer Sheriff Dan. Zo, kindjes, zijn jullie met Sheriff? Oh, weg is dat. Mee met de Sheriff. Nee, met de Bellinga kindjes. Nee. Papa gaat als de sheriff naar binnen, maar papa niks uit. Het is trouwens ook helemaal niet koud. Ik hoop dat het morgen ook zo is, jongens, want onze outfits zijn niet heel winters. Het is 10 graden, ja, nou ja, wel lekker. Volgens mij moeten we daar gaan inchecken. Nou, lopen vader Dan, sheriff Dan maar achterna. Oh. Ja, Luan heeft dus nu echt zo'n periode dat hij zich af en toe lichtelijk schaamt voor gekke papa en mama. Luan die schaamt zich heel erg voor papa nu. Lucilla en Luxie hebben daar nog niet zoveel last van. Maar Luan die denkt, oh papa, ik hoor niet bij jou, papa. Kom, we zijn hier op de prairie. Nou moet ik het spelen als een sheriff. Hey, ik vind je hartstikke leuk zo. Hé, maar hun weten niet dat papa... Hun weten niet dat papa normaal gesproken nooit zo is. Dus nee. Misschien ja, vinden we het wel heel normaal. Kom, Lu. Okay. Nou, blijf jij achter de boom staan. Je ziet, daar komt hij toch wel aan. Daar komt hij toch wel aan. Hallo. Hoepatee, hallo. Nou, we hebben het gevonden hoor, midden in het bos. Wat leuk. Supermooi. Hoi, ja, even andere. Hoi, Farah. Leuk je te zijn, hè. Ja, super. Zo, cowgirl, Duxie. Heb jij de hoed op? Ja. Mag de sleutel vast houden? Oh, sleutel. Heb je de sleutel vast? Mama nog maar zoet op, hè? Ja. Dat staat je mooi, zo. Een echte cowgirl. Ah, kijk, dat leek er ook weer. Dus het is goed. Ja. Hier slapen wij, denk ik. Het huisje. Kijk, dit is nummer 1. De kinderen blijven in de auto zitten. Kijk. Volgens mij geloven ze me niet. Nee, geloven jullie dat niet? Nee. Ze trappen niet in mama's grapje. Heel gezellig. Dit is een, ik denk gewoon een 2-persoonshuisje. Wij hebben een 6-persoonshuisje, want we zijn met z'n vijven. Een speeltuin gespeeld. Wij zijn aangekomen bij ons huisje. Jilma,
Thomas van onze Bellinga TV, die jullie wellicht kennen van de vorige video's, die komt ook met zijn vrouw en hun twee zoontjes. En die zit in dit huisje. Die helpt met ons ook een beetje mee backstage en zo. En in dat huisje gaat de filmcrew zitten, waarmee wij zondag de eerste serie gaan opnemen. Hé, hey, en volgens mij heeft Luxie de sleutel, hè? Hier kunnen we buiten lekker een barbecue aansteken. Voor zo'n pep een lijntje. Hé, hey, een kampvuurtje kunnen we ook al maken, zie je dat? Ik ben heel erg benieuwd hoe dit superleuke huisje eruit ziet. Sleuteltje erin. En draaien, draaien, draaien. Ja, en hij is open. Laat maar los. En, oh, schoentjes uit binnen. Schoentjes op de mat gedaan. En kijk, hier komen we binnen. Papa die is de spullen aan het uitpakken. Hier hebben we de keuken. Wauw. Hier hebben we de woonkamer. Echt heel erg klein. Super schattig. Met de televisie. Nou, gelukkig. Een hele mooie poster. Maar waar slapen we nou? Luxie, waar slapen we dan? Warme verwarming. Wat zit hier? Nee, eens even kijken. Wat zit hier? Wat is dit? Oh, kijk dan. Gezellig. Kastjes. Oké. Okay. En dan gaan we weer verder. Dan de volgende deur. Oh, oh, kijk, kinderen! Ik wil een speelhoekje hebben, maar die zit wel met andere soorten. Heel erg leuk. Oké, Luxie gaat er naar boven. Goed zo, Luxie. Klim je al naar boven toe? Ik wou zeggen, wie gaat er boven, wie gaat er beneden? Volgens mij gaat Luxie boven. Nee, ik wil beneden, want ik kan niet lekker vliegen. Oké, ik wil boven. Volgens mij gaat Luxie boven. Volgens mij gaat Luxie boven. Ga jij boven slapen, Luxie? Oh, kijk dan. Heb je goed gedaan. Ga je helemaal daar slapen? Oh, Luxie. Ik ben waar. Ja, liefie. Ik ben waar. Nu maar voorzichtig, hè. Ga je er weer af? Kom je weer bij mama? De verwarming is aan. Kom bij mama. Hier is de wc. Heel goed. En dit is de zuiger. Kijk. De zuiger? Dit is de zuiger. Oh, ja. En dit is... voor de frisse lucht, hè? Ja, voor frisse lucht, ja. Anders ja. Ik dit elke keer bij Bob, weet je. Ja, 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 ja. En dit is een... badkamertje! Oh, kijk eens, een badkamertje. Weer die blazer. Superleuk. Kijk, met een wastafeltje en een verwarming. Ik ga maar. Hier past papa. Nou, dit is maar voor twee personen. Ik denk dat jullie met z'n drieën prima onder de douche passen. Ja, zie je dat? Denk ik wel. Jawel, hè? Nee, met z'n vieren. Met z'n vieren? Ja, dat, dat weet ik niet. Ik denk wel een grap. Hier. En daar, wie gaan daar slapen dan? Papa en mama. Hier slapen papa en mama. Oh, ook een, wat een luxe, jongens. Leuk huisje, jongens. Kijk, en dan komen we hier weer in de kamer. Luxie, waar ben je dan? Luxie? Oeh, daar is Luxie. Schatje. Daar liggen dus nog Jilma's en zijn vrouw en kinderen. En de crew ligt daar, hondjes daar. Echt superleuk. Kijk, daar komt papa aan. Papa! Ja! Is ons huisje. Daar gaat papa met de honden even heen. Hij wil de droombeelden vast even in de laptop zetten. En dan hier tegenover, kijk, daar hebben we de grote speeltuin. Johan is daar alle speelgebeuren aan het droogmaken met een handdoekje, want het is natuurlijk allemaal nat van de regen. En Luxie die wil hier vanaf, hè? En Lucilla die staat alweer te springen daar. Ja, dat kan je zelf. Kijk maar. Stap me naar boven. Hoi! Hallo! Hé, hey, daar zijn ze. Zie je dat? En 7 Max!
voor ons alleen. Leon heeft net met een doekje alles droog gemaakt. Alles. Alles. High five. High five. Leuk jullie te zien, jongens. Ja, je kunt alles op. Alles is droog. En we gaan nu even met z'n allen naar de supermarkt om even wat boodschapjes te doen voor het avondeten en voor van het weekend. Zo, wij zijn inmiddels aangekomen om de boodschappen te doen in een dorp hier in de buurt. Kaam. Kaam of Kaam? C-H-A-A-M. We hebben er nog nooit van gehoord, maar heel leuk hier een keer te zijn. En Jelmers die gaat mee, dat is onze persoonlijke carrijder. En dan gaan we eens eventjes wat boodschapjes inslaan voor vanavond, voor het avondeten en voor morgen. Oh ja, we hebben ook kinderkarretjes. Oh, Luxie, die is mooi. Dat is een karretje voor Luxie. Goed zo, kijk dan. Hey, oh, Leon heeft de babyachtig. Hé, jongen, goed zo, jongen. Je bent ook al zo groot. Ja, dat zijn komkommertjes. Heel goed. En hebben we nog ergens tomaatjes? Ja, de snoeptomaatjes. Nee, die is zo'n hele grote pot. Oh, doe maar een hele grote pot. Ja, doe die er maar in. Goed zo. Luxie heeft al aardbeidjes. Goed zo, schatje. Kassa 4 gaat voor u open. Nou, we kunnen dus dit naar kassa 4. Het karretje is gevuld. Luxie heeft volgens mij ook een karretje gevuld, Luxie. En we gaan even naar de kassa. En we waren nog wat vergeten. Iedere keer thuis denk ik, oh ja, moet ik onthouden. Maar nu zijn we in de supermarkt en ben ik het vergeten. Ik weet het. Leon weet het nog wel. Wat dan? Nou, wc-papier. Nee, die heb ik. Ik heb wc-rolletjes meegenomen. Dat was het ook niet. Maar goed, dan zou het wel niet belangrijk zijn, zeggen we dan maar. Nou, wij gaan naar de kassa en op weer naar ons huisje. Nou jongens, wat hebben jullie daar nog? De laatste aquaminis. En mama, ik heb ook hier. Had je, oh ja, je hebt er ook nog eentje. Nou, karretje gevuld. Weer op naar de auto. Wij zijn inmiddels weer lekker in ons huisje. Ik heb net lekkere paprikaatjes gesneden. We eten zo even lekker een pizzaatje. Die ligt nog even lekker in de oven. Kijk eens, paprika liefhebbertje. Lekker, lekker. 2, 3. Hartstikke goed, Luxie, nog eentje. Lekker, hè? Oh, 2. Luan ook nog een paprikaatje. Luan is al begonnen met dansen. Maar jongen, morgen gaat echt je cowboydansen clippen. Morgen gaat het grote spektakel voor ons allemaal beginnen. Het gaat echt heel erg gaaf worden. Maar we zijn ook zelf heel erg benieuwd hoe alles helemaal gaat worden. Ja, Daniel is hier alweer druk bezig met de vlog even in te laden. Die ga ik zo meteen weer editen. Gaat hij weer online zetten. Dus wij gaan zo eventjes wat werk doen achter de schermen. Als ik in slapen. Als ik eens zo in bed liggen. Jonas en zijn gezin die zitten daar tegenover ons lekker in hun huisje te eten. En wij gaan zo ook lekker onze pizza eten. En dan zullen we deze vlog afsluiten voor vandaag. Yes. Ja. Vond je weer een leuke vlog? Doe even de... Vergeet niet te abonneren. Klik op het belletje. En we zien jullie morgen weer in een nieuwe vlog. En dan gaan we backstage met onze clip. Tot morgen. Volg je hart, boom boom mee. Wees lekker met ons mee. Je hartslag geeft het tempo aan. Als je danst, boom boom mee, geniet je echt het meest. Door samen uit je